Well, Lana, how nice that first in Skipper is shot or CBBC Alba and Skipper is coming here in channel. Ach, Haniel Dunya ik en tay yalloch arst haast, lesje shen, ha mi dallachud kisten arst. Will it Jeshal? Jeshal agus Joan. Ha we kwijt er arst show. Okay, ik hier geest. Wie ik she nog, nio wie ik ishe nog. Wie ik she nog, het spagball. Spagball was zijn, oh, Joe, jalaf aan de heen. Okay, en nageest, het duske kra. Nio een fuddag zijn jappie. Een fuddag zijn jappie. Agus is geen tje wat al ze jalaf. Ze untene trampolines, moren waschen. Jola. Jola, okay, is zijn jo, kom af saval. Is zijn. Is zijn agus, baat de heem is nio baat ashik. Baat ashik. Okay, agus na, sauce chain no mayo. Mayo. Agus cocoa weer de phone. Well, we actually on the turkey. Well, shin han tauman, draad is on 4 op taplat Lana.